Nu hadden we die reactie van de HSV afgelopen zaterdag afgedrukt in de papieren krant staan. Ja. En op pagina 7 en op pagina 6 stond een advertentie met een vacature voor een medewerker statenvertaling van de NBG voor dit project Statenvertaling 2027. Ging dat? Was dat bij geval of is dat expres gedaan door het RD, Arie? Zat jij erachter? Nou, je weet al het woord bijgeval dat een heel ingewikkeld woord is, Gijsbert. Zeker. Bij geval gebeurt er niks, maar in dit geval was het toch echt wel bijgeval. Ja. Ik heb dat nog nagevraagd, want ook op de redactie leefde dit gevoel. Dus je zat er zelf bij maandag dat ik in de redactievergadering ook aan de vormgever vroeg van was dat nou toeval of was het bewust beleid? Maar het blijkt echt, redactie en commissie zijn gescheiden. Dus dat die advertentie daar stond, had niks met elkaar te maken. Is dat maar even gedeeld bij deze? Nou ja.